Afgelopen zaterdag stond er in de krant dat veel mensen moeite hadden om het vastelovensgevoel te krijgen, nou de aanloop maar zo kort is. De knieën van Kerstmis kunnen bij wijze van spreken de posthaas gaan stijgen. Op de drummel had je er last van. En wij in Horst hebben een advent voor Kerstmis en een advent daarna. Ik heb zelf ook wel een langere aanloop nodig. Yvonne, nog voordat Sinterklaas het land doet is, zingt zij al carnavalslagers van IJsden tot de mokerij. En daar moet ik dan tegenop boksen, met mijn volkstumelige lieder zur Weihnachtszeit. Met Kerstmis komen de herders bij ons in optocht naar het krepke. We hebben geen 3 koningen, maar een prins met 2 judanten. In onze kerstboom hangen geen buil met 1 lange slinger. En in plaats van schuip hebben we dansmarietjes in het gras liggen. En terwijl ik op mijn kamer zoetjes stille nacht neurie, zingt Beppie in de kamer daarneven mij dat de nacht nog zo lang is. Wij komen tezamen voor de proclamatie. En dan moeten de 3 keer rooien waar die herdertjes geweest zijn. Maar rond de maand januari begint het dan toch te kribbelen en zo langzamerhand bent er nou ook knats verkloren. De roeiendraad van dit jaar is pimpen geworden. Pimpen of oppimpen, maar dat is waarschijnlijk een contaminatie van opkalefaten en pimpen, net als dat optelefoneren een contaminatie is van opbellen en telefoneren. Het kan ook zien dat het is samengesteld als analogie op pompen en oppompen. Maar dat is een beetje onzin, want als je van pompen oppompen maakt, dan beweerde eigenlijk dat je ook iets kunt afpompen. Net als bij blozen bijvoorbeeld. Je kunt iets opblazen, maar je kunt iets ook afblazen. En ik kan het weten, want ik blaas trompet. Pimpen. Het woord zit niet in de dikke Van Dalen. Ook niet in het negroen buksje. Maar als je even googelt, dan krijg je 32.700 hits voor pimpen en 1800 onderhand voor oppimpen. Dat is de stand van 23 december 2007. Een kwart voor 4 's middags. In Wikipedia kunnen lezen dat pimpen een werkwoord is dat zoiets betekent als opleuken of versieren. Duk op een kitscherige manier. En dan is de foto of de tekening van de voorplaat van de klas toch tamelijk goed getroffen. Het pimpen kwam vooral in trek onder jongeren aan het begin van de 21ste eeuw. Dat is dus nou ongeveer. En daarmee is pimpen een tamelijk nieuw woord. Net als boekito-proof. Boekito-proof betekent bestand tegen vandalisme. Dat komt onder andere tot uitdrukking in een zin als: met al dat nee worden niet alle brievenbussen in Horst boekito-proof. Een del apen van jongen, hij is opgeblazen. Maar ik heb me voor vanavond verspreid niet zozeer met pimpen bezig gehouden. Dat gebeurt dadelijk nog volop. Ik heb een paar weken geleden voor maar €1 een buksje gekocht bij de Slechte. Kunt u breukelen, dat hij nou eigenlijk natuurlijk wel helemaal te liggen, maar net in de gang zien is dat nou. Dat is dit buksje, kunt u breukelen. En in dat buksje, er werden plaatsnamen die niks betekenen, toch een betekenis toegevoegd. Bijvoorbeeld het dorp Busselen in Zuid-Limburg. Want niemand weet wat Busselen is. Dus de mens van dit buksje, die zei weet wat Busselen is. Busselen is het bewegen van de wangen van hoerbejaarde buspassagiers op een hobbelige weg. Natuurlijk werden plaatsnamen hier in de buurt zorgvuldig vermeden. Waardoor ik dacht, ja, dan moeten we dat maar wel zelf doen. En ik heb er een paar tegen het licht gehaald. Hegelsom. Een hegelsom is een onderdeel van een wiskundeproefwerk. Zoals een aardrijkskundeleraar of een geschiedenisleraar een strekvraag bedenkt, zo verzint de wiskundeleraar een hegelsom. En dat heeft natuurlijk alles te maken met de Duitse filosoof Georg Friedrich Wilhelm Hegel, die bekend stond om zijn uitzonderlijke scherpzinnigheid, een scherpzinnigheid die je nodig hebt om zo'n hegelsom te kunnen herkennen. En zo kan het gebeuren dat uw zoon of dochter toeskomt en zegt:
Iedereen had alle sommen goed, behalve de hegelsom. Kasterij. Kasterij is een oud woord. Dat zit al aan de spelling. Het is een woord uit de 16e eeuw en hoort toen een vulgedoond kermisspel. Kastenrij. Je kunt het vergelijken met het balletje van tegenwoordig. Vingervlugge oplichtertjes had je 3 dezelfde kaas bij zich en in één van die 3 laagden ze een bal. Ze maakten de deur toe, dan haffelden ze die kaas duchtig doorheen en voor een halve stuver, in die tijd een kapitaal, kostte dan de mensen meedoen aan kastenrij. Aan het rooien in welke kast een bal zat. Je snapt natuurlijk wel dat ze datzelfde goed hadden. En dat de meesten een duchtig oorloodje leken. Meterik. In dit reken is meterik toch wel het meest bijzonder. Vroeger, ik zeg vroeger, toen op de Schaag en om de Meulen nog aal rieke boren woonden, met een gigantisch ego, ik zeg vroeger, die geer opschupte en overdreven over wat ze hadden, ik zeg nou een keer vroeger, ook over de moord van Urge Wetwel. En dan zagen ze volgens een meter ik. En de Boetendurpse, die trapte door in het begin nog wel in. En spraken vol bewondering over die meter X. Oh kijk, daar giet weer een meter X. Dat is dus de Nederlandse naam. Maar tegenwoordig heeft iedereen over de meterik. Wat is een meterik? Toen ook de meterikse boeren Boetendurp aan het vrije gingen, kwam bij de Boetendurpse de waarheid al gauw genoeg aan het licht. Die meteriks worden niks worden geschapen als anderen. De Boetendurpse worden besodemieterd. En in plaats van meterik noemden ze de mensen voor besodemieterik. In de loop der jaren is dat besoden een beetje verloren gegaan en is meterik overgebleven. In het reken kan natuurlijk gevulde maal zevenum niet uitblijven. Dat zerum een bijzonder derb is, dat weten we onderhand. Maar dat was vroeger ook al zo. In een tijd dat zerum nog een echte stamwoord, werden zij Boetendurpse zoveel mogelijk. Maar als er toch een kwam, dan grepen ze hem en dan riepen ze, kom, we zeven hem. En dat betekende dan dat ze zich naast in een tierzifje stopten en dat het zifje duchtig draaide. Voor de meeste gasten betekende dat een gauw afscheid van zevenum. Maar diegenen die zijn gebleven, kunnen nog altijd herkennen aan haar neus. Maar zevenum heeft ook zijn dialectnaam, Zerum. Die daar natuurlijk niks mee van doen kan hebben. Ik zag al, Zerum is een oud dorp. En het woord Zerum stamt uit de Romeinse tijd. In zijn beroemde boek De Bello Gallico schreef Julius Caesar: Et Cleopatra bella badedas in Zerum. Wat de slummerikken vertaald hebben als: en de mooie Cleopatra baden in ezelinnenmelk. Maar dat is allemaal onzin. Het boekje kunt u breukelen. Best grappig om te lezen. Maar daar gaan wij nou niet meer weer. Wij zien even de klos. En daar gaan we 3 mee beginnen. En dat doet als eerste Geert van de Munkhoff. Die heeft vorig jaar goed opgelet toen prins Johan de Eerste uitkwam. Want er zat hier een gigantische strons in de zaal. En je kunt de indrukken meelezen op de ongepinte bladzijde 40. Geert van de Munkhoff. Was dat vorig jaar, hè? Volgens mij waren het jaar hier, maar goed, ik kan me vergissen. Het was in ieder geval zo dat ik toes naar de Prinsenproclamatie en het luisteren was. En toen was ook de Rijndom bij en toen de prins uit was,
Toen wordt door de Rijndong een aantal mensen geïnterviewd. En voor aan de bühne, vast tegen de bühne aan, met een pilsje in de hand, moet bijna zo zie geweest, stond Rinus, van de Paasbergen naar de Mulder. Johan. En daar is dit opgeschreven. Oh. Ja, ik weet zeker dat ik die goeie heb. Bladzijde 59. Niet gepeemd. Bladzijde 59. Woord tekort, heb ik het genoemd. Wie heeft Rinus gezien toen Johan de Eerste uitkwam? Als je het hebt over pempen, dan zullen Rinus en een zelf pemper kunnen nemen. Elke keer weer beter dan hij zelf al hoort. Hier volgt een eerbetoon aan een mooie mens. In zijn eigen fotoboek stiert het een en ander over hem geschreven. In 63 de eerste prins die hij altijd is gebleven. Omdat, zoals hij het zelf zag, hij het geluk had hem te boffen. Toen de 45ste prins uitkwam, leek Rinus te ontploffen. En wat hij aan beer misschien een beetje te veel had, maakte hij ruim goed door alle woord die door tekort kwam. Leuk, geweldig en wij moeten samen, iedereen. Man, geweldig, iedereen samen en wij allemaal. Maar ook, dat nou 44 jaar later en zonder iemand tekort te doen. Man, wat leuk, wat goed, wij allemaal en iedereen. Weg en van de Mulder. Man, wat mooi, niet hè, prachtig. Niet te geloven, man. Te gek, geweldig, wat toch machtig. Grut dat hij was, de eerste prins. Zo levensblij, ontwapenend waarachtig. Ontiegelijk mooi en tegelijk zo eerlijk en zo krachtig. En ook al prot hij soms wat veel, of zegt hij dan wel juist wat weinig, het vuur, waarmee dat altijd klinkt, heeft Rinus maar alleenig. Zien we het gewoon rechtstreeks naar het hart. Met kracht, waar ik geen woord verwiet, en kracht die, en dat is heel apart, bij niet veel mensen zo besteedt. Zien vuur van spreken, ongewoon. Daarom besloot ik plechtig, als slotstuk van dit eerbetoon, met vuur spreken, het wordt Rinus echtig. Dan gaan we naar de volgende. Ik hoop niet dat je de klas toe hebt geslagen, want het volgende staat eigenlijk op de volgende bladzijde. Op bladzijde 60. Jos wijst, den hij zijn stuk klaar. En toen zag Loes, maar jong, het had een kleur. En daarom had zijn stuk kleurke. En ik zag al, het is te vingen op bladzijde 61. Kleurke. Het rapport. Ik weet niet of je het wel allemaal kunt huren. Het rapport van de provincie was onverbiddelijk. Hoors was een saai en gries deur. Niks te doen, niks te beleven, niks te doen. Miljoenen waren er verkwanseld om er wat van te maken. Eindeloze onderzoeken, bevolkingsraadplegingen, heissessies en meer van dat soort kwaads. Helemaal te gek verweerd was natuurlijk die enquête voor de hond. De vragen waar die naar de wc ging. Ik heb dat papier 3 weken bij zo'n hond in de mand gehad liggen. Maar ik keek er niet naar om. Hij verrekte het er met in te vullen. Maar goed, er moest wat gebeuren en ik was er nog blij dat ik gevraagd word om er wat aan te doen. Dit zien het soort uitdagingen waar de mensen op zitten wachten. Iedere keer in hun leven komen ze neer. Ik benoemde met hier een commissie met de niks verhullende naam van Kleurrijk Hoors. De commissie wordt op advies van de SP samengesteld uit gewone mensen. Waarvan ik ook de namen bespaar, omdat je die toch niet kent. Over hun gepraat. Die hondentoilet is aan niks, want de hond lopen ze links liggen. De hoeft niet eens uit te schreeuwen. En dan die kleur.
schietbroen, daar gaat er zo'n niet op zetten. De commissie heeft ze met 10 pink op paars geverfd. Goeie actie, nee broden maar poetsen, verf. Zo ook die 3 gratieën in mijn geliefde Kasteelse bus. Die stonden daar, waar in nog niks seconde, maar zo saai, zo gewoon stond die door aan dat water. We hebben ze met 10 hippe lingerie aangetrokken. De een ligt roos, de ander ligt groen en de derde ligt blauw. Het heeft niks met lief, maar prachtig zo te doen. De scholen in Horst, ook neem hier een toonbeeld van met een potlood kleuren werden blij, zijn onderhand gepakt. De basisscholen van Horst in het rood, wit en blauw. En ieder jaar wisselden ze van kleur. En de richting. De Iederwieschool is wat ongewis. We zijn bang dat door iedere dag de kleuren wisselen. Het Denderon College kan ook wel een kleurtje gebruiken. Want dat is al jaren de meest witte school van Nederland. Verschrikkelijk saai. En het AOC kreeg ook kleur door een opleiding te starten voor slankenconverteerders in Tibet en koeboren in Ghana. Even dus terug naar de Kasteelse bus. Want daar stiert natuurlijk nog altijd de afzichtelijke toren even de ruïne. In de komende 14 dagen kunnen op de gemeente een idee indenen om er iets van te maken. Degene die wint, mag een jaar lang zich een gekleurde spoeling in hoor laten zetten bij een van de plaatselijke kappers. Overigens hier het plan om de ruïne te renoveren de niet kan zeggen. Want ruïnes renoveerden niet. Daarom heet het ook ruïne. Anders zou ze weer gewoon kasteel tegen gaan zeggen. Lang heb ik met de commissie gedocht over een kleurke voor al die rotondes in Horst. Maar we komen er niet uit. Je weet dat in een rotonde zoiets betekent als een rond kruispunt, waar, zolang als je erop zit, de verkeersafwikkeling plaatsvindt volgens het voorkeursrecht. Zie er eenmaal af, dan heb je niks meer te vertellen. Tenminste niet op de rotonde die je verloren hebt, maar dan kun je gewoon echt weer in de negen. En dan lijkt het net of dat je eigen lot in hand hebt in het verkeer. Laten we hopen dat deze omschrijving ons inspireert om er wat van te maken. We zien intussen aangekomen bij de grootste, maar ook de meest moeilijke klus van de opdracht. Geef kleur aan het gemeentebestuur, luidt de centrale vraag. Kijk, flauwe grapjes over dat het CDA nimmer groen, maar NGB pips is. En het P van de A voert het verliest van de Felix van Harengloed zien achterhaald. Ook dat het VVD blauw en de flinke knauw van Californië heeft meegekregen en nou bont en blauw is, weten we. Zelfs dat het pittige rooien van de SP-tomaat flauw is geworden sinds het vertrek van Paul is algemeen bekend. We zullen ons dus wat anders in moeten laten vallen. Loop me er eens en nacht je over slopen, zag ik tegen de commissie. Misschien valt die daar wat in. Maar 's morgens, toen ik wakker word, had het geregend. En de verf bleek niet watervast. Alles was weer zoals het was. Mart Verheijen gaat met zijn tijd mee. En hij heeft reclame gekeken. Geen wonder dat je kunt luisteren naar en meelezen met Goeiemorgen Clochards. Oh, hier heb ik mijn leesbril opzetten. Zo zeg ik weer, ja. Goeiemorgen Clochards. Ik kreeg een kort verslag van onze chatbox en onze Nutella van de Vloscommissie. Ger, we gaan weer vergaderen. Wanneer willen we weer? Volgende week, Bevermeester, om 11 over 11 door. Wie niet kan, Ger even afmelden bij mij. Elle, ja, maar het wil ik hoogwiet. Dit is nog 3 lont en we hebben nog geen moeite in het rood. Toen, ik ben er wel, ook als Violia niet vreed.
Zondags 14 oktober. Onze tweede vergadering. Ger Gubbels opent de vergadering. Goeie muggel, klosjaars. Zeker nou die weerfeesten van gisteren. Ons Dion is zijn klusje vergeten en die geeft een wuntje. Maar van de Munkhof. Doe mee met een boffie. Ja, boffie? Ja, ze merkt. Dat is woffie met een borreltje. Pedro, ik kijk hier naar Wallen. Of laat ik toch maar beginnen met een witte lemmen. Ger, ik heb al nagelogen over de rode brood. Wat vind je van pimpen? Doe Jenniskus. Pimpen, maar dat is toch geen hoorster? Pimpen is opkalevateren. En pimpen, vrienden trouwens, pimpen. Huub Vermeeren. Daar kan ik wel veel botox van maken. Er zien mensen zet gepimpt aan mij. Maar ene kan maar de Jannes krijgen. Maar het lijkt tegenwoordig wel of iedereen het durm vreut. Maar als we toch om pimpen, hoeft er niet meer naar de spulling te kijken. Die pimpen kan alles. Tilly. Laten we de zaal ook maar pimpen voor de overvracht. De buurheer van Blob 11 hebben de zaak ook getimpt. Maar eigenlijk wel nee. De drukkerij staat er nog steeds. Alleen nou boete voor de deur. Onze Ger. Nou hebben we op het Wilhelp Minplein blok 10. Maar in de Stationsstraat, op de boterdagavond, hoe is blok 10? Ger, maar wat doen we eigenlijk met deze flosovervracht? Elle, Flosso en Rosso. Kees van Rooij, voor zit hij. Die heeft altijd al een ereplaats bij ons. En wie zelf gewoon mooi roei in het mooi. Pedro, en dan leggen we mooi de looie leupbrood voor onze gasten. Rob van den Beuken, onze tekenaar. Als ik de geurplaat ga pimpen, welke vreemdspest erbij? Dion, ja, we hebben nog altijd die wasprinsen van 3 jaar terug. Voor Primus en een gepompte Frans. Ja, eigenlijk is alles nog mogelijk, dat weet het toch? Maart, dankjewel. Een van de 4 nieuwe schrijvers in deze klas is Ron Vervoor. Ik heb hem straks aan de keer voorgesteld. Hij is 2 jaar geleden ceremoniemeester geworden bij de jeugdcarnaval. Vorig jaar was hij jeugdprins. En hij probeert zich een plaats te verwerven in het hoogste carnavalsleven. En dat gaat hij onder andere door met zijn artikel dat je mij kunt lezen op bladzijde 30. Het gaat onder andere over wat hij vorig jaar mee heeft gemaakt. Ho oma, terug. Het wordt Pimp My Ride op MTV. Pimp My wat, zei ze. In dat programma doen ze auto's helemaal tunen, verliegen en een dikke audio-install in maken. Oma, ik heb me zuchtend aan, jong. Maar dat de auto moet rijden, die hoeft niet mooi te zien. En een paar seconden later is oma fanatiek zin aan het rooien. Wie that's a question. Massa. Het scenario klopt niet voor de volle 100%, sorry oma. Maar ik denk dat elk persoon in de categorie 15 tot 34 zich wel kan inleven.
Al is het maar met een van de 1000 andere voorbeelden die er heel mogelijk zijn. En natuurlijk zullen we nou wel denken, wat heeft dit met carnaval te maken? Maar inderdaad, het heeft eigenlijk helemaal niks met carnaval te maken. Ik vond het gewoon een leuke inleiding van mijn bijdrage in de klas. Tegenwoordig werd alles gepimpt, maar dan wil ik me even bij de carnaval te houden. En om dit verhaal toch maar een persoonlijk tintje te geven, beperk me een beetje tot het carnavalseizoen van vorig jaar. 28 januari 2007. Ik kom affietsen bij de Meertal, met de zwarte schoenen in de zak. Hoep fietsenboete en het aantal mensen in 10-voud binnen. Een paar uur later, op het moment van op- en uitkomen. Ik stond op het podium, aantal lampen op u gericht en 1500 gezichten over kant op. Behalve de mensen die het meer interessant vonden. De proclamatie is voorgelezen en roepen nou tot de 49ste. Ja, muziek aan, masker weg, kebab, bovenstuk aan, helm met veren op, paniek, hectiek. Maar dan ziet je op het podium Prins, de anticlimax, Michelin-pupje de eerste, met zijn splinter in je opgepimpte pak. Ik zoog pas achteraf, het kruis wat op de engels hangen en het bovenstuk een mutje, de adjudant had je graag een eigen pak aan hoeft te hebben, want die piste bij mij wel in. Het was inderdaad opgepint, maar ik denk het ene zonder te namen nemen. Jeugdprins, alt-jeugdprins, in veel modellen moet staan. Maar bedankt aan onze Willy van de jeugdcarnaval, ook niet bepaald aan de wortel, meer van het kaliber Winterpeen. Is het uiteindelijk door Passen en mij toch nog allemaal goed gekomen. En zo heb ik de rest van de vastelavond in een mooi metallic blauw, verlicht en met licht metaalkleurig scherpjes gepimpt pak. En een geweldige tijd gehad, die ik mijn leven lang niet meer zal vergeten. Dankjewel. Ja, ik moet wat zeggen. Professor Wim Hendricks is een van de 3 mensen die mij vorige week woensdag een Loddergenoven bezocht hebben. En Wim is ook al een aantal jaren de vaste meewerker van de klas. Dit jaar heeft ook hij het over pimpelen. En dat kunnen wij lezen op bladzijde 93. Pimpelen. Bij pimpen denk ik als eerste aan die programma's op de televisie waarin ze aan een oude duffe auto helemaal slopen en dan weer opbouwen met heel veel chroom, leer, letse kleuren, spoilers, televisie erin, baan met drinken zodat je zat kunt weer onder het rijden en hele grote zware boksen voor keiharde stoepmuziek. Ik zie Gert Driessen al met zo'n Amerikaanse bak rijden over het toekomstige Floriade-terrein. De radio keihard aan met muziek uit de Flower Power tijd. Een nummer van de mama's en de papa's. California Dreaming. Zo'n soort gepimp liet mij toch maar niks meer voor 50-plussers. Dat past niet meer bij de leeftijd. Wat voor gepimp dat wel. Nou, wat dochter erover om het leven nog eens wat op te pimpen. Want het leven begint pas als de kinderen het huis zien en een hond is kapot. Kees zit al helemaal voor zich. Dat krijg je het pas rustig, meen ik. Daar hoefde niet meer 's morgens in alle vroegte met dat bierse stroot op, met een plastic seksje in de thuis. Daar hadden we een tijd om samen met de vrouw te gaan wandelen. En die wil zeker niet 's morgens om 7 uur. Tenminste, niet wandelen. En gegarandeerd niet ergens naar een hondentoilet gaan kijken. En datzelfde s'avonds nog een keer. Je moet vooral niet tegen een vrouw zeggen dat je haar leven ook een beetje wilt pimpen. Ze zou kunnen denken dat ze een paar botoxbehandelingen gaat krijgen en dat ze daarna een paar lippen heeft als een kooikaper. Ze kunnen het tegenwoordig zo maken dat je een pokerface krijgt en geen spier meer kunt vertrekken. Misschien zien enkele van de hoofdrolspelers in California Gate ook eerst bij een plastic chirurg geweest. Of bij een orthopeed.
want sommigen blieven de poort stief hadden. Doch hier dadelijk wel veel geel licht komen bij die keis. Vroeger scheen door allier het rode licht van Loversling. En gepimpt hoes. Dat rode licht werkte ook als gegruie lampen. Het zij en de werktitel kunnen zien voor een boek over Californië. Van hoerenkas tot tuinderskas. En één ding wordt langzaam wel duidelijk. Iemand vult zich genaaid of iemand wordt genaaid. Of zoiets. Bij de veiling zeggen ze dat je dat van de zonnige kant moet bekijken. Overal zou je ook nog kunnen denken dat je jou mee neemt naar de juwelier en het oude pand van Kruidser en er een kwak juwelen tegenaan wilt gooien en er met goud en zilver wilt behangen. Als ze dat denkt, dan kan ze sowieso nog lang wachten. Want als het pimpen van dat gebouw in hetzelfde tempo blijft doorgaan, duurt het nog jaren voordat het geopend gaat worden. Misschien komt er net als vroeger bij Kruidser wel een wachtkamer in. Gers Koppers doet dat wat gauwer. In een oude apotheek wel des slecht dat er beter van weer. En hij heeft het binnen al gepimpt. Blekende tegels in plaats van pleisterwerk. De optocht van een dreumel mogen ze ook wel eens pimpen. De optocht stiert op de tocht. En de kiekers ook. Na zo'n gatenkiers als Stefan vorig jaar je dadelijk nog geen hond meer naar kijken. Het enige wat in een optocht niet gepimpt hoeft te weren, is het paard met allemaal dat blinken koper en die bellen voor een boerenbroedspelwagen. De jingle bells. Na de optocht is het wel druk overal. Pimpelen hoefden de dreumels niet meer te dieren. Bij blok 10 kun je voort in een gepimpte drukkerij gaan pimpelen. Daar is het nou veel drukker als vroeger. Als het er vol is, en ook bloos ook, dan heb je de kans dat je niet op een tijd het toilet haalt. Die zien wiet weg toe. Het is net als met de hondentoiletten. De meeste hond halen die ook niet. Maar weet je wat? Wij gaan ons een hond kopen. Dat heb je nog niet. Maar wat dan een alde? Want het leven begint pas als de kinderen het huis zien en een hond is kapot. Dit jaar was er voor het eerst geen dreumel alaaf. Als je door de klas heen blijft, dan kun je lezen dat Geert door een gedicht over heeft geschreven, zonder begin, geen eind. Ziet op zich heel rooskleurig goed natuurlijk. Maar er is nog wat anders. Cor Kupers heeft er een verhaal over geschreven. Een verhaal dat echt gebeurd is. En Cor, wil je dat liever niet zelf voorlezen? Nou, we hebben een sublieme voorlezer in ons midden. En dat is Mart van de Munnikhoff. En het staat op bladzijde 51, het Koebiest. Dreumel alaaf. Wat dreumel alaaf? Er wordt dit seizoen graag in een dreumel alaaf. Het seizoen is met de stiltrom geopend. En een durm onderstond waar gebeurd verhaal. 1988, eerste dreumel alaaf op de Meert. In de toenmalige gemeente Horst werd er druk gestreveld over welk monument er voor het gemeentehuis moest komen. Horst is een agrarische gemeente, dus er moest een standbeeld komen dat er betrekking op had. Er waren voorstanders van een paard, maar anderen vonden dat het een koe moest worden. De Dreumel Alaaf-commissie had een multibeest gemaakt. Een grote plaat waar losse onderdelen aan een romp gehangen kosten weren. Zoals een paardenkop, een koeienkop, een uier, een paardenstaart en ook een koeienstaart. Op die manier kostte alles los aan elkaar hangen en je kost daar zien wat het mooiste wordt. Zo kost er op een verantwoorde manier een keuze gemaakt, weer gemaakt. Maar wat is om meer als levensgrote platen, als je ook nog in Zaal van IJster wilt feesten? Ach, zegt Piet Keizers, we sjouwen ze maar even naar Cor Kupers toe. Dat is Cor B en we zien van de knommel af. Cor sjouwde zelf hard mee en ze waren zo weg.
Maar toen zat Cor toes met de rommel te kijken en bedacht een goed idee om er vanaf te komen. Dags voor vastenavond zat hij het koebiest triomfantelijk voor de deur in zijn hoofd aan de Loevenstraat. Zo, dochie, er zien zat rotjongen met de vastenavond die met zo'n ding gaan slijpen. En dan ben ik er lekker vanaf. Zondagsmorgens, toen hij met zijn duffe kop door de gardine keek, zag hij tot zijn schrik dat het biest er nog gewoon stond. Ach, zei Tini, wacht maar, vandaag nog een optocht. En dan nog wat later. Dan nemen ze dat ding echt wel mee. Op die uitspraak wordt volledig vertrouwd en ze gingen zelf weer feest vieren. Maar ook de volgende morgen herhaalde zich datzelfde. Het bier stond er nog gewoon. De jeugd is blijkbaar even lang niet zo baldadig als de mensen altijd zeggen. Kort toch, ik moet de jeugd toch eens wat aanmoedigen om het ding weg te halen. En schilderde een bordje met een tekst. Dit biest mocht weggehaald worden. Zo, nou was het wel duidelijk. En Cor ging weer met zijn Tini op paard om de boerenbrullen te gaan vieren. In het volste vertrouwen dat het nou wel meegenomen zou worden. Toen ze 's nachts toe kwamen, slaakten ze allebei een zucht van verlichting. Het biest waren weg. Vol van dit feit en van de nurige pilsjes slepen ze als een gaat in de volgende dag. Wie dat een telefoon ging. Met bongers Wim. Hé, uit de Loevenstraat, zeg Cor. Is er over laat zo'n keer zo'n rotjongen even komen. Die had je dat mooie biest, dat geen in een hoofd had staan, bezig. Ik heb ze erop aangesproken dat ze zoiets echt niet kan. Uiteindelijk heb ik ze zoiets gekregen dat ze het achter mijn hoes hebben gezet. Dus dan weten we wat het is en dan hoeft nog geen zorg meer te maken. Bleef biest stil aan Cor in de kant van de lijn. Wat moet het dorp zeggen? Zo'n schone kerel als Wim Bongerts, met de beste bedoelingen, die gaat er toch niet afvallen? Dus Cor zei het, hartstikke bedankt. Ik kom het dadelijk wel halen. En zo gebeurde het. Cor had het biest met zijn karken gehaald en veel zoiets als ik nog weet, heeft hij het nog altijd toestaan. Moraal van dit verhaal? Er zien veel meer goeie mensen, oud en jong, als dat je denkt. Stond door te kijken naar de auto, zo stil en ganz alleen. Doordat de zon stond meegedekt mee op zo, die wou je wel bij mij zien. Dus keek me lief aan en ik kreeg een rode kleur, dat nekje stelde toen aan mij. Muziek.
muziek van een joekskapel. Zeg je aan die, nou dat dit maar weer zo flauw. Stap op een bekant op de bouw. Hey, ga degene met mij, deze vaste domstie. Ik ben geen medici. Hey, ga degene met mij, in de volgende café. Nu is allemaal oké. Hey, ga degene met mij, deze vaste domstie. Ik ben geen medici. Hey, ga degene met mij, in de volgende café. Nu is allemaal oké. Hey, ga degene met mij, deze vaste domstie. Ik ben geen medici. Hey, ga degene met mij, in de volgende café. Nu is allemaal oké. Hey, ga degene met mij, met mij. Met een paar vrienden heb ik een tijdje geleden een clubje opgericht. We bestonden al langer, maar dat had geen enkele status. We klooiden maar wat aan, voor onszelf. We hadden geen statuten en ook geen voorzitter of niks. Maar we vonden de tijd weer dat wij ons hobby op een hoger niveau brachten. We zijn trots op wat we doen en dat mag iedereen weten. We hebben laatst ook subsidie aangevraagd bij de gemeente. Wat we doen? Coma zoeken. En niet te misselijk. Misschien vind ik het beetje oud voor dit tijdverdrijf, maar ik ben daar al heel jong mee begonnen. Gelukkig tenminste. Mijn lang geheugen is namelijk al lang door de kloot. Dat zegt mijn vrouw tenminste altijd. Die moet zich trouwens iedere dag opnieuw aan mij voorstellen. Dat hoort het wel spannend, moet ik zeggen. Iedere avond seks met een vreemde vrouw. Op vrijdagavond hebben wij onze clubavond. In ons clubgebouw. Ik heb bij een tom-tom op mijn fiets laten bouwen. Anders werd ik de weg door naartoe nooit. Het is ook iedere keer een verrassing wie er is op de clubavond. Ik ken er geen ene meer. Vroeger kost ik zo wel, denk ik. Maar dat weet ik niet zeker. Daarom is het maar goed dat wij bij die statuten een ledenlijst hebben gemaakt. We nemen dit coma zoeken heel serieus. Laatst hebben we nog een lid moeten royeren. En hij zich doodgezopen zonder dat hij eerst in coma was geraakt. Kijk, dat kan niet. Dat pikken we niet. Je moet altijd eerst in coma raken. Wat je daarna doet, moet je zelf weten. De vent mocht niet meer komen. Ja, wat kunt zich hier nou? Een aspirantlid, ik ben zijn naam even kwijt, hij heeft zich laatst lam gezopen. Dat vonden we heel sympathiek. De rolstoel is hier, dat heel erg goed. Ook dat is niet waar twee nastreven. Meer als een eervolle vermelding tot een leraar voor in de rangorde.
Ik zoek me iedere week te pletten. Maar mij is het nog nooit gelukt om in comatische toestand te geraken. Dan komen we aan hier aan. En Kiek ligt de schijl van de zattigheid. En meestal word ik ook wel gestrekt. Maar ik blijf bij je bewustzijn. Voor zover ik dat nog heb. Ik heb je wel een keer klem gezogen. De brandweer had me toen moeten bevrijden. Volgende week hebben wij een uitstapje naar de Bacardi Briezenfabriek in Gouda. Als het mij daar niet lukt om je onder de grond te zoeken, dan weet ik het ook niet meer. Dan een van de vaste bouwstenen van ons klosoverdracht zien natuurlijk, dat zijn dus twee van ons vaste bouwstenen, Eumes en Bertha. Duk strijverden ze en dit keer veel van mij, vind ik tenminste. Maar dat leert er natuurlijk aan wat je toes gewend ziet. Jan van Tijn, Eumes en Bertha op bladzijde 63. Horst, pimpelcentrum. Wat denkt er over? De bok is vet. Ik ben het niet aan het zeggen. Voor een jaar of wat heb ik kort genomen van het project Horst en de Floriade. Maar er is wel niks mee gedaan. En ik heb alweer een nee op het door. Kortelings zie ik er nog eens voor gaan zitten. En dit was het. De ganse heuvel van al de horecazaken werd terugzetten. Vooral ook die klinkende namen. Dagvlieg Horst werd definitief zijn plaats op de kaart. Want, waar zijn ze gebleven? Hotel Stad Venlo. Annex Café Biljart de Grieze. Café Beukenoord. Hotel Café Biljart Rit. Pension Moeder Spreeuwenberg. Café de Amerikaanse Poort. Cafézaal Prins van Oranje. Hotel de Bloeg. Hotel de Bloeg loos ik naar aan. De waarschuwing. Hotel, restaurant, café, biljart, Coxu. Café, biljart, zaal, Juliana. Cafézaal de Vries. Café, biljart, de Vlegel. Café, biljart, de Nieuwe Lint. Café Jansen de Mulder. Café biljart de Middeling. Dat was voor ze. En café Patron in het Gaat. En nog zo'n 10 andere proeverijen. Dat zijn namen van de catalogus. Zo heb je de Horst weer gepimpeld. Even goed doe ik. Even de deur. Met de jongens over de cursus pepen ordineren. Je moet toch met de tijd bij. Maar ze hadden de brooi al geroken, werd daar. Dat gehoord ik. Meneer de wethouder, je weet nou hoe het centrum weer wordt. Doe wat je moet doen. Als het in hak stiert op wat ze toen geleerd hebben, is het altijd goed. Nou doe jij een beetje in de boek jagen. Kijk, en dat is nou weer Bertha. Ze doen de kerstje willen wasstoken. Dat is helemaal schoon waar. Die toerstok. Eumes en zijn gepepel.
Hoor je me toch de sigaren maken door de cursus pimpen? Zo neerwets is hij anders ook niet. Dat was ook niet woffer, maar doffer. Pimpelen, dat was de mening. Of je die voor door de cursus. Daar heb je de woerwacht voor. Schots dat hij zelf aan zit. Ik sta zo terug als een veetwatersbekje met vliegen deed. Maar wat denkt jij daar? Als je half nacht douche kunt en op een sloopkamer zingt dansen met bier in de morgen. En dan 's morgens weer opstaan met konnen in de ogen. Het is altijd hetzelfde. Dus elke keer wat anders, zagen ze vroeger. Dat heb ik met u bezocht. Dat centrumplan is aan de gang. Maar hij heeft nog al een nieuw project op het doel. Ik mag het tegen niemand niet zeggen, hè. Dus je moet het ook niet weer vertellen. Dat pand Smit van Brugge is een compleet hoefsmidmuseum. Maar dat weet niemand. Reken maar dat dat binnenkort ook opgehouden wordt. En dan komt hij met zijn actie. Alles weer in al de storen opbouwen. Kijk, dat springt de hoogste mensen daar. Daar hebben allemaal een achterhoek. Dat is zo'n beetje de cijfer waar je aldag mee zuides. Zoals gezegd, je moet het tegen niemand niet zeggen, hè. Maar je zult hem met de cent geven. Van de andere kant hebben, toen ik het deze dagen niet meer zag zitten, toen draaide hij dat plekje. Powder your face with sunshine. En achterwege scheiden de goed met poelen. Ja, dat is hij wel mijn sokkerbiertje. Dat is een kuitbox. Ik werk op het Dental College en ik heb heel veel collega's. En Annette Cox is er één van en Annette die geeft bij ons Nederlands. Dutch. Maar dat zullen ze niet zeggen als je op Peace hoort. Het Peace, dat kunnen mij lezen, er een reader van gemaakt. En dat kunnen mij lezen op page 15. Engelse ziekte. Afgelopen zaterdag is me wat verschrikkelijks overkomen. Daar wil ik u voor waarschuwen. Ik was namelijk in een day-out met Milianes. Ik ben een beetje een shopping addict. En daarom ga ik graag naar een outletcenter voor de aftersales. Het laatste wat je wilt tenslotte is een fashion victim te weren. Nee, don't like the dogs no bread of. Toen ik mij afgelopen zaterdag gans in het neergestoken had, met 9 leggings, sneakers, pullovers en strings, was het tijd voor de high tea. Dus we gingen naar de hoogste verdieping van de megastore om door wat te eten. Ik noemde een milkshake met kier sandwiches en scones. We hebben nog veel fun gehad met een oberdoor. Dat was een echte gentleman. Den schudde de jokes zo uit zijn slief. Toen we genoeg het pies sporen en naar de wc waren geweest, gingen we nog wat shophoppen. En terwijl ik aan een dubbeldeal op de bling-bling afdeling aan het sloeten was en net mijn mastercard tevoorschijn wilde halen, kwam er plotseling iemand voor me staan. De knakker hoorde de manager van de winkel tillen. De shopliften, zeg maar. Maar dat leed ik me niet over mijn kant gewoon. Ik pakte een hooligan beetje lufs en zag, ho, geen trief mee nuts. Wacht, die ging maar op uw beurt. Door had een teenager niet van terug en die hastte zich naar de exit. Van de franchiser kreeg ik nog een golden shopcard en daarmee was ik de king te rich. Na het shoppen was het tijd voor wat ander entertainment. We gingen naar een amusement park voor wat extreme sports.
Zelf durf ik niks. Maar Janus wil bungeejumpen, skydiven. Den dag zullen we afsluiten in het wellnesscentrum. Er was een heerlijke jacuzzi. Maar dat is me niet goed bekomen. Ik voelde me dizzy weer en kreeg een schimmering voor de ogen. Ik was bang dat ik in een bodybag afgevoerd zou worden. Gelukkig had onze personal trainer al de ambulance gebeld. Op de intensive care werd ik gelijk gecheckt. Mijn climate control was totaal in de war. Mijn global warming was gestegen tot over de 40 graden. Bovendien verleten allerlei juices mijn gestel. De details zal ik ook maar besparen. Laat ik in het kort zeggen, het was aalgoor. Gelukkig bleek het achteraf nog mee te vallen. Ik had een geval van Saturday Night Fever, ook wel de Engelse ziekte genoemd. Ik was over 3 hersteld en zo zat ik zondags albertoes aan de tafel. De dokter vertelde mij dat ik niet goed was geworden van een overdosis Engelse woord en dat ik gewoon horsten moest praten. Dan komt namelijk altijd alles goed. Ellen en ik zijn in december naar Utrecht geweest. Er was een of ander bierkomst die weer interessant voor hem. En dat was op zich een leuk uitstapje. Maar op de terugweg hebben we ons bierstig zitten ergeren. En dat wil Ellen nog een uitleggen. Het zit allemaal geschreven op bladzijde 24. Mobiele debielen. Mijn neef heeft een vette gratis telefoon met een deurabonnement en een heel lollige beltoer. Dat dan wel. Als iemand een belt, dan klinkt er een stem van een vrommes. Hallo, hier ben ik. Hallo, hieronder. Hallo, hieronder in uw thuis. En dat giet dan hoe langer hoe harder, tot hij de telefoon aanneemt. Vroeger noemde de telefoon op, maar dat is ook al veranderd, sinds er niks meer van de Noord op veld te nemen. Als ze ook nou opnemen met de telefoon, dan staat het daags erna op YouTube. Verschut. Tenminste, die is al verschut. Dan zie ik kwaad geworden in de klas op hoe leerlingen. Of hadden in een dolle bui wat gekke cabriolen uitgehaald. Of je maakt een ongelukkige schuiver met een stuk in de kraag. Je ziet jarenlang te zien op het web. Big Brother is nou helemaal onder ons. En die is niet big, maar een klein geniepig gsm'tje. Iedereen van groot tot klein is moet beeld te bereiken. Dus moeten ook wel een eigen beltoon aanmeten. Jonge vaders hebben er schaterlachende kroes als beltoon. Jonge mechjes hebben op muziek hijgende jonge jongens. En jonge jongens hebben copulerende hamsters. Het moet niet gekker weer. Van de zomer stond ik met nog een hoop mensen op de trein naar Horst Zevenum te wachten. Het was koud en naad. Net zoals de meeste zomerdag van 2007. Regenjas aan en toch siepen naad. Hurricanes, ding dong. Het bekende deuntje en daarna met diezelfde stationsgalmstem, die moeten er maar even bij denken. Dames en heren, over enkele ogenblikken bij de eerste tonen begon ze de met mee al wachtende al te zuchten en te steunen over de zoveelste aankondiging van een vertraging. Maar de stem ging galmend verder. Over enkele ogenblikken gaat deze meneer een telefoongesprek voeren. Ik herhaal, over enkele ogenblikken. Dit was de meeste met mij wachtende toch wel een glimlach weerd. En toen even later de echte omroepstem van de NS klonk, zoog ik de jongens in een telefoongriep. Zo zit het maar weer. Ieder voordeel heeft zijn nadeel. Wat ik er weer een nadeel vind, zijn al die gesprekken die je nooit gedwongen in een trein mee moet volgen. Mensen, kinderen die dan met moeder gaan zitten bellen en door geen al te goede relatie mee hebben
Ik wil het allemaal niet weten. Al gaan in die gesprekken van, wie zie nou in Helmond het Hout? Wat zie je aan het doen? Nee, alles schiet goed. Als ik in Deurne ben, bel ik wel weer. Doei, doei. Dat zien dan de pubers die zo contact hadden met de horde op de apenrots. Daar hadden ze weer. Wie is er trouwens met dat doei, doei en hoi, hoi begoos? We zien toch geen Brabants Indianen of wat? Ik zag les een mechje in de trein bellen met 1 toestel. En ze messen met een tweede toestel. En het derde toestel beschaamd in haar tas vrommelen. Het moet inderdaad niet gekker weer. Een paar weken later werd in de trein zit ik in de eerste klas. De baas betaalde. Op de ramen zit een piepklein stickertje geplakt met stilte silence erop. Het is ovenspits, maar gelukkig willen er niet veel mensen richting Venlo. Waarom zou je ze ook? Ik kan er gelukkig in hoor 7 minuten. Heerlijk. Kans op een rustige reis. Zit ik net, begint er tegelijkertijd een of andere gekke trees in de telefoon te mekkeren over een mislukt sollicitatiegesprek. Ik kreeg alle waals en neets en zo onrechtvaardig omdat ik geen kerel ben op hoge toon te huren. Ik verzamel mijn stoute schoen en vroeg netjes een uur of ze er mij uit wou scheiden. Stilte, silence, wies ik op de raam. En nog een piepklein stickertje waar een bellend manneke op staat met een rode streep erdoor. Tries klopt met haar wijsvinger tegen haar kop. Nee, zeg ik ben niet gek, maar ik ga je wel zitten. Ik luister nooit gedwongen als vervolg van een sollicitatiegesprek. Daar wil ik me toch een beetje tegenwoordig. Ik roep over die bank heen dat het me de keel uithangt en dat ik het allemaal niet wil weten. Trace kijkt me schoorbechtig aan en zei tegen de andere kant van de lijn: ik moet gaan hangen. Want een of ander oud wief zit hier de hele tijd tegen me te zeiken dat ik hier niet mag bellen. Doei, doei. Galmen. Ding dong, dacht ik. Dames en heren, deze mevrouw, Gietalik en andere mevrouw, een enorme oplawaai verkondigt. Ik herhaal, deze mevrouw. Sinds toen het niet meer werkt, heeft hij veel tijd om te denken. En op zich ziet het dan al een halve filosoof. Het resultaat ervan kunnen wij lezen op bladzij 82. Als je uit een groen dorp komt zoals ik, de Meertrek, dan hebben we niet veel klossen rosso. Dat is het enige. Maar omdat het licht anders zo ver het gemeen niet zit, zet ik de kiep's af. Overigens, de meter van die van de Meertrek konden zien op pagina 37 van deze klas, rechts beneden. In een tijd dat je nog het zoeken ziet naar de bladzijde, vertel ik ook het toppunt van globalisering en tegelijk van doodsverachting. Dat is namelijk als je als ambassadeur van de oudste prinsen in Zerum op de prinsenreceptie keihard door de zaal kwakt, Zerum behoors. De filosofen van de Koude Grond zijn inmiddels bij de meeste van u bekend. Het zijn 2 vrienden, Beer en No, waarvan ik het angstvallig bijhaal dat ze niet elk jaar de boven- of onderliggende partij zien. Maakt namelijk geen fluit uit. Filosofen van de Koude Grond. Met de fiets aan de hand stonden ze op een viermeert. En giet het goed, vruchtbeer, och, het meeste wel, het hoeft eigenlijk niet beter te gaan. Beer concludeert, dus giet het wel beter, maar niet goed. Och, wat grezerij aan de kop en aan de vuut, maar wat er tussenin zit, functioneert prima. Kom nou, we fietsen maar 3 aan. Het zal toch wel een ganse tijd duren voor we weer toezien. Ze hebben zich namelijk voorgenomen de 9 gemeente Horst te gaan verkennen
nadat de gemeente Zerum en de oude gemeente Milderen zich eindelijk bij ons hadden aangesloten. Het wordt en de zworen dag nou, want de laatste 25 jaar zijn als elke feest in het boetegebied opgeruimd. Wil je tegenwoordig van Horst naar Zerum, dan moet er voor veel Amerika, als je tenminste onderweg eens even aan wilt leggen. Café Het Pluspunt wil nog als enige in het boetegebied de Vlaag hoog. Maar daar gaan we vandaag niet in. We fietsen naar de vier uiterste van de 9 gemeenten. Evertsoort in het westen, Medelsum in het noorden, Lottum in het oosten en Heijerheuf in het zuiden. Die 4 plaatsen liggen zowat 20 kilometer uit Rien en daartussenin leden een hars verkentige gemeente van zo'n 400 vierkante kilometer of 40.000 boender. Nou mompel bewonderend, wat zie je aan een intellectueel. Beer vervolgt, Horst stelt nou 16 dorpen en meer dan 40 gehuchten. Hoe gaan we de godsnaam nog intiem sfeer? En alles gaat veel gauwer als vroeger. Krijgbeer, vroeger duurde alles langer, zelfs de eeuwigheid. Precies nog, en toch door het leven nog gemiddeld korter, want we zien in de 9 gemeenten wel met wiet meer, maar gemiddeld niet slimmer. Die Zerumse hebben ons levensverwachting wel met 1,5 jaar verlicht. Door die 60 grote en kleinere gemeenschappen lopen ook nog eens 3 taallijnen. Omdat de Maas het gebied ooit doorsneden heet. Daardoor hebben de verschillende stukken ook nog een verschillende mentaliteit en ontwikkeling. Dat zal niet wat weren in de gemeenteraad. Ze praten allemaal Nederlands of wat ze door verhaalden. Maar ze verstaan zich niet. Maar daar zullen ze wel niet anders op reageren als de oude raad. BNW beschikt en de raad slikt. Weet je nou, smijs krieden door die verschillende dialecten ook nog verschrikkelijke misverstanden. Worden er vorig jaar bij, toen ze onze nieuwe burgemeester Grubbevoors vroegen of hij zich al een beetje gewend had, en de Brabander zag, het neigen is er al af. Hij heeft zich blijkbaar willen revancheren door een paar weken later die sprookverordening uit te vaardigen. Wie in Horst werkt en geen Horst praat, moet weg. Verdomme beer, daar lopen even zo de grensveen binnenkort knats leeg en de meter half. Ik denk het ook nog. Heb je trouwens gehuurd dat die van de Melderse Grinsveen en Eversoort aan Brabant willen verkopen? Daar wordt de zee weer het centrum van de gemeente. Want nou is de meter dat. En zagen ze, we hadden toch nog Pielzat over. Weer was dat daarom, nou snap ik pas wat je bedoelt met, je zit het pas als je het door hebt. Ze fietsen door de Merka en Noord stelt een korte pauze voor je boomschuw. Het is dat je een beschermd dorpsgezicht hebt, stemberen. En dat je een half jaar geleden in het ziekenhuis hebt gelegen. Merci. Ik zie hoe krijg 3 maanden uit de rollator geweest. Beaamd nou. Doe het ziek was ik. Ik doch, door hield mijn laatste zaagmeel. Ik ga het doen, kleide ik tegen de dokter. Nog lang nee, zegt hij. Maar ik weet zeker dat je gelijk hebt. Even later loog ik in coma. Toen ik 2 dagen later bijkwam, zag ik tegen zo'n verpleegster. Volgens mij heb ik een gaat in de kop. Want als ik mijn ogen toe doe, wordt het niet meer gans duister. Hadden ook gehuurd dat die van een oude rood. Daarachter stond er een paar. Toen bij de zekeromroep en verzoeknummer voor mij hebben aangevraagd. De Holsmichel met ja, er leeft nog, er leeft nog. Boomsjeu is door al die lui verloren en meer dan een internationale café geworden. De prijzen zien erop naar. Bij de deur hangt een bord, pas op voor zakkenrollers. Doet maar weg, wie snol. Als je hier een paar pilsjes betaald hebt, zie je het ook knoes. Ook zei de kastelein onder het tappen. Het leven is nu eenmaal schoon, maar duur. Je kunt het ook voor je koper hebben, want dan is het niet meer zo schoon.
Dit maakt niet te veel schoen, zegt Beer. Dat heb ik zat in de familie. Nou begint weer over het ziekenhuis. Ik was me toch ziek. Het enige dat besmerkt is geen pinduik was de pyjama. Never me nog en de mens van 96 jaar. Ik hoorde dat hij aan een dokter vroeg, hoe lang heb ik nog? En een dubbel CD zou ik niet meer aanschaffen. En ook geen weer de astronaut kwam de riem eens binnen en vroeg aan hem, hoe lang zie jij? 1,83 meter, dokter. Ik zie geen dokter, maar timmerman. En een paar dagen later was hij door. Verdronken. Verdronken? Hoe kost dat dan nog? Nee, ze denken dat hij over een mechje van een jongenwachting gedroomd heeft en toen is hem de mond te veel water in de mond. Waar ik in het ziekenhuis ook achter zie gekomen, is die verschrikkelijke slapschijigheid van tegenwoordig. De hoofdverpleegster van de afdeling rooide iedereen die geopereerd moest worden met klem aan voor de operatie en direct erna op de weegschool te gaan staan. Als je na de operatie meer ligt, dan heeft de chirurg weer wat in uw lot te liggen. Voor ik ontslagen word, kwam er nog een psycholoog aan mijn bed. Op een gegeven moment zei hij, ik kan u niet bereiken. En hij zou het verdomme naar weten. Toch schijnt hij een diagnose, of hoe heet dat, te hebben kunnen stellen. Alzheimer light. Als ze boete komen, is zo'n donkere de bel van Beers in de fiets aan het losrijden. Blief toch met uw vettige vuist vanavond, Beer. Ze kregen hem in haar vuttingen. Ik Marokkaan, ik niks gedaan. Beer schreef zelf van zijn gekwaak en zei, ik heb niks tegen allochtonen. Als ik wat zou hebben, dan had ik dat lang geboekt. Nou we het er toch over hebben. Had ik gehuurd dat Wouter Bos meer allochtonen in de ziekenhuis wil hebben. Gek ze nou, dat wil Geert Wilders ook. Via de zwarte plak peddelden ze naar Evertshoort. Daar wonen haast geen Zeremse meer, maar het schijnt wel en een Oethoors. Dit is door aan sterren kijken, want je hebt ook kloornachten. Moeten we eigenlijk geen Duits praten, Beer? Waarom? Ja, ik zie je zoveel dik op. Maar wat hebben ze in ruimte? Hier is het isoleren van uw scharen niet nodig, want we woonden ook geïsoleerder als toch. In de vrouwengevangenis, nou, doorbarst het van de vrouwen die het niet zo nauw hebben genomen met de moraal. En wat is nou beter als moraal? Dobbelmoraal, zou de nul zeggen. De nul, en is toch al lang dood. Ja, maar je is veel levendelijker als de meeste ministers nou. Bij de kerk van de Kronenberg, zegt Beer, hier zie ik hier gisteren nog op de begrafenis geweest van mijn oom Tinus. Was dit dood daar? Dacht ik dat ik hem leven begraven had. Dat was de oom van wie ik nog tegen u zag, dat hij niet vrijdag, maar maandag wordt begraven. En dat gij u zag, ging het hem weer een stukje beter dan. Oh man, oh man, oh man. Het is maar goed dat een klein licht ook in een duister schiet. Sorry Beer, je weet dat ik de 6e klas niet af heb kunnen maken. Waarom eigenlijk niet al? Ja, toen moest ik in dienst. No, je ziet mij in een aardige. Als ik overal om 3 slekken te griepen, dan zijn er gegarandeerd 2 de kloten op. Over een Blakdiek gaat het naar Hoors. Bij de vroegere café Zum Bahnhof houden ze een minuut stilte. Je weet wel, dat is die café die de naam kreeg nadat gebleken was dat de Rode Armee-fractie die Pruisers door en een keer koffie had zitten drinken.
Dono heeft de kastelein van de burgemeester een bord gekregen voor boven de deur. Ik laat mijn kisten door de Maoïsten. Ze fietsen even door naar de Rabobank voor te pinnen en Beer zei: als ik dat vandaag zo eens overal bekeken heb, dan is die bank er mottoduchtig in de praktijk aan het brengen. Wat men de Beer. Weet je niet wat Rabo betekent? Ruim alle boeren op. Als ze op Zerum aan fietsen, zien ze bij de Fico zo'n onverzorgde inboerling. Zeg, weet je in de kapper? Ja, zit hij. Dan moet hij in de Peperstraat zien. Daar gaat er maar schouw in. Zij besloten naar café Kroes Moeken te gaan. Omdat Willem daar werkt. Den ze nog van vroeger kennen uit café de Griezen. Het woord warm terugzien. En een naad. Willem stelde schrut zijn tweede vrouw voor. Die heb ik in de tijd in de Moelberenbos leren kennen. Ze was toen met een hond aan het wandelen. Ik vloot naar de hond, maar ze was koud. En toen ze mij zo kiebig aankeek, was mijn boek interessant te klein voor alle vlinders. Zee, 1,5 rommes, en bij mij liggen 12 krek, hij een bliksem, hij gegeten. S'avonds moest ze al gelijk Adam en Eva met me spelen, maar we hadden geen appel. Met mijn tweede vrouw had ik de ideale vrouw gevonden. Ik hoefde het alleen nog maar aan mijn eerste vrouw op te bieden. Dat heb ik schoon opgelost, al zeg ik het zelf. Wij veerden toe has als koperen brulf. En toen heb ik voor uur een vleegticket naar Ibiza geschoten. Pok domme wat ik cadeau, zit nog. En dat voor een koperen brulf. Wat moet er dan wel te geven als je 50 jaar getrouwd ziet? Dan stuur ik het gewoon het retourbiljet. Weer is de opschepperij van Willem keuk. Willem, pas wel op. Als je in de beste jaren ziet, dan hebben de gooien al achterop. Ik kan niet tegen dat optimisme van nou. Mijn waterbed is al jaren en doe je zie. Heb ik trouwens last van bloed? Erg mooi. Hoe komt het nou weer? Bij omdat je varkens kon liggen zonder roer te weer. Wat ik nog vragen wil Willem. Zie ze nog aan kannibalen? Wat moet ik anders opmaken uit dat briefje dat je verdroet hebt geplept? Oudere vrouw voor te koken gezocht. Willem deut af hier niet stapt. Hé jongen, ik moet ook nog wat vragen. Ik las in de krant dat Jan Cox weer vader was geworden van een zoon. Maar is hij wel de vader? Ten dreubel heeft er na de brand er alles opgeknapt. Het zou duidelijk zien, vandoor fietsen kwam niks meer. Het wordt zo erg dat Nol klaagde dat hij het brood in de café naar gas verlierde. Zo gauw stond er weer een nieuwe pils voor hem. Ik kan water drinken voor het te laat is. Het is al te laat, zei Willem terug. Wat kregen we nou, Willem? Zoveel mogelijk, dacht de kastelein. En eenmaal boemte zit weer. We hebben schoon gepraat. Maar zou je het wel haast en een literaire daar kunnen nemen. Ja, we hebben hier wat liters gehad, maar nou. Maar nou gaan we naar huis, daar zien we nog toe voor de zon opkomt. Want je weet, komt de zon, komt de zund. Je hebt straks al een keer naar de jeugd kunnen luisteren. We hebben jeugd, we hebben senioren, we hebben heel erg senioren. Maar we hebben ook de middenmoot. En bij de middenmoot doet eigenlijk onderhand toch wel een beetje eerlijk en warm bij. En als gauw de kindjes beginnen te komen, dan werden de sprookjes ook weer interessant. En Erik en Wart hebben een sprookje geschreven over Assepoester. En dan komen ze nou voorlezen op bladzijde 84. We kregen een brief van de klascommissie en we zogen de bu alweer hangen. Het onderwerp was pimpen. Nou, en de hele tijd brainstormen hebben we nog niks zinnigs. Totdat Wart met het idee kwam een stuk van vorig jaar gewoon een beetje op te kalifateren. Lekker makkelijk en zo'n kloor.
Maar we dachten dat dat wel erg gemakkelijk was. En dus toch niet door de eindcontrole zou komen. Daarom hebben we maar een ander verhaaltje uitgezocht. Het heet Assepoester anno 2008. Er was eens een heel lief en mooi meisje dat sinds de burn-out van haar pap bij haar eigen borderline stiefmoeder en ADHD stiefzuster woonde. De naam van het meisje was Assepoester. Ze woonde in een groot penthouse in de Librije. Voor haar borderline stiefmoeder en haar ADHD stiefzusters moest zij alle smerige en vermoeiende klusjes opknappen. Zoals de vaatwasser inruimen, de inductiekookplaats schoonmaken en de ganse ICT beheren, zodat de zussen de ganse dag online draadloos kosten huizen. Op en een dag kreeg iedereen in het dorp een sms'je, waarin je werd uitgenodigd voor een grote jumpparty in blok 10. Eerst zou een discjockey op zoek gaan naar de ultieme jumpster om samen een geregistreerd partnerschap mee aan te gaan. De zussen waren een ganse week bezig met de meeste jumpstyles te oefenen via YouTube en de vetste beats te downloaden via LimeWire. Assepoester moest niet meedoen. Zij moest de zussen pedicure en voetmassages geven voor een mooie voet en alle bezwierde aussies uitwassen. Op de dag van de party was Assepoester heel down. Verdrietig keek Assepoester hoe de gemeene stiefmoeder en stiefzusters lachend in het deeltaxi stapten en vertrokken naar het blok. Niet beuken, huurde Assepoester ineens achter zich. Het was Char, het medium. Ik ga ervoor zorgen dat je ook naar die party kunt. Assepoester kost bijna 9 leuven. Met een beweging van haar nieuwste Nokia N95 werd Assepoester door Char in het allermooiste trainingsplak met bling bling gebluetooth. Aan haar voet hij ze ineens spiksplinternieuwe Nike Air Max Superjump 2008 sneakers. Assepoester jumpte in het rond van geluk. Oh Char, wat zie ik er zo vet cool uit. Nou nog wat Hot Wheels om hoe doorheen te brengen, zei Char. En met een infraroodje van haar Nokia kwam een mooie Audi TT Quattro W12 3.5 HDE Twin Turbo met TomTom tevoorschijn. Gaat nou maar snel, maar vergeet niet dat de betovering met dat zezersmergens duurt. Ook al is de afterparty bij de bühne nog lang niet afgelopen. Assepoester neigde er tussenuit en al gauw parkeerde ze bij Van Eyster voor de deur en stond zij voor de glazen pui van het blok. Eenmaal binnen kwam de discjockey, nadat hij eerst een dope trek had opgezet, naar haar toe. Hey, smatje, zullen we eens de eerste moves laten zien aan de rest? Assepoester draaide zich om en keek recht in de grote, lichtelijk door ecstasy beïnvloede pupillen van de discjockey. Nou, vooruit dan. Maar niet aan me zitten, anders klaar go A voor seksuele intimidatie, zei Assepoester een beetje overwonnen. De discjockey pakte haar hand en trok haar de dansvloer op. De ganse avond jumpte de discjockey alleen met Assepoester. Ze vond het rete strak om met hem te jumpen. En af en toe zag ze de jaloerse blikken van haar borderline stiefmoeder en ADHD stiefzusters nog, die nog steeds aan de kant zaten zonder jumpdate. De prins werd stapelverliefd op Assepoester. De DJ werd stapelverliefd op Assepoester. En dat was wederzijds. En toen ze op de afterparty bij de bühne lekker zaten te chillen, dacht hij, nou ga ik het vragen. En stuurde Assepoester een sms'je. Hey smatje, wat dacht er ervan om met mij te gaan hokken? Assepoester keek de discjockey aan en hij even een Red Bulletje nodig om weer van een stukje te gaan. Maar ineens klonk er een zware slaagboete. Assepoester keek naar de kerkklok
en zag dat het de eerste van de 6 slagen was voordat het 6 oor zou worden. Nou moest ze zich spooien voordat de betovering werd verbroken. Assepoester rende weg en liet een discjockey achter bij Mart en Marij aan de tap. Maar op het trapje naar boven toe verloor ze nog net een van haar sneakers. De volgende dag kwam er bij de discjockey op zijn weblog te staan: ieder smatje in de deur moet deze sneaker passen en wie hem past mag voor altijd met mij batsen. De discjockey ging alle huis af, maar niemand paste het. Als laatste kwamen wij bij het penthouse van Assepoester en de rest van de familie. De stiefzusters wrongen en bladen, maar kregen hun grove slaaitreijers niet in de sneaker. Van achter de 80-inch Ambilight plasmascherm stond Assepoester stiekem te giebelen. Dus discjockey huurde dit en men lag je te herinneren van gisteravond. Hé, waarom probeerde jij het niet ook eens? Zei hij. Stiefmoeder protesteerde. Oh, dat is maar onze interieurverzorgster. Die is nog nooit op een jumpparty geweest. Maar Assepoester had haar voet al in de sneaker geplaatst en jumpte op 1 been door het penthouse. Jede mengen, zei de discjockey. Vanavond zal ik u laten pimpen op mijn botoxparty. Zodat iedereen kan zien dat je mijn chickie ziet. Jaren later bleek dat hun relatie toch niet zo flex was als ze dachten. Relatietherapie bette ook niet meer en ze besloten uit elkaar te gaan. Zoals altijd bleef Assepoester achter met haar 3 geadopteerde kinderen en een discjockey bleef zitten met een fikse alimentatie. Later schijnt hij nog een sekschange te hebben gehad en giet hij nou door het leven als callgirl, 's nachts op televisie. Sinds vorig jaar hebben wij professor Duffeling mogen begroeten als vaste meewerker aan de klas. En de professor heeft zich dit jaar gebogen over het probleem pimpen. En je kunt zijn verhandeling meelezen op bladzijde 57. En die gaat door vertellen, zelf professor Duffeling, Wim Duffus. Toen ik als wetenschapper dit jaar de vraag kreeg om een wetenschappelijk verantwoord stukje te schrijven over pimpen, was ik eerst eens goed nadenken of ik dat eigenlijk wel zou doen. Het pimpen reep zoveel vragen bij mij op, die eerst op wetenschappelijk verantwoorde wijze beantwoord moesten worden, voordat ik een volmondig ja op de klas, aan de klasredactie kon geven. De eerste onderzoeksvraag die bij mij opkwam was: what the fuck is dat pimpen nou eigenlijk? Uit onderzoek bleek dat dit woord gewoon een nee-woord is voor iets wat al heel lang bestaat. Pimpen betekent namelijk niks anders dan iets mooier maken dan het eigenlijk is. En dat mooier maken gebeurt dan door er iets aan toe te voegen. In feite wordt de klas dus al sinds de tijd dat ik ervoor schreef gepimpt. Want door mijn beschouwingen wordt de klas mooier dan die eigenlijk is. En het sluitend bewijs dat het pimpen niet iets neerwets is, maar al jaren bestaat, is de appelenmoes bij Van der Valk, die sinds 1954 al gepimpt wordt met een keers. Dat brengt mij gelijk bij mijn tweede vraag die het pimpen bij mij oproept. Is pimpen wel wetenschappelijk te bewijzen? Volgens mij dus niet. Door mij bedoel ik te zeggen, wanneer is iets nou eigenlijk gepimpt? Pimpen is dus iets mooier maken door er iets aan toe te voegen. Maar voor hetzelfde geld vindt iemand anders datgene wat geen mens gepimpt hebben, door het pimpen juist lelijker geworden dan het eerst was. Om een voorbeeld te nemen. O schoonmoeder komt de kamer binnen in een naveltruitje met een piercing door de navel. Terwijl ze enthousiast roept: ik heb mezelf gepimpt. Dan is het toch fijn als gij, door de ergste misselijkheid, kunt zeggen: nou, is dat wel wetenschappelijk bewezen? En dan wil ik het nog niet eens over een borstvergroting hebben. Dat zaakje is al natuurlijk zo opgeblazen. Hoe zit het nou eigenlijk met pimpen op taalkundig analytisch gebied? Ook dat roept weer verschillende vragen bij mij op. Je kunt namelijk ook dingen mooier maken door iets weg te halen in plaats van iets eraan toe te voegen. In een schoonheidssalon of een badkamer gebeurt dat regelmatig.
Maar hoe noemde dat dan? Is dat ook pimpen? Of zouden dat juist ontpimpen moeten nemen? Kun je zeggen, ik heb mijn neus ontpimpt, als je hoort, neushoorn geknipt, hè? En zouden bij een schoonheidssalon kunnen kiezen tussen bikinilien ontpimpen, dan wordt het gehaast, of bikinilien pimpen, en dan krijg je vlechtjes met krallen. Of om terug te kijken op het voorbeeld van schoonmoeder, hoe noemde het als je het pimpen niet zo goed gelukt vindt? Kun je het geval van schoonmoeder en mispimp nemen? Volgens mij niet, dat geeft alleen maar verwarring. Bij een mispimp heb ik namelijk een heel ander beeld voor ogen dan die schoonmoeder. Maar ja, hoe noemde dit dan? Je ziet het pimpen roept wel heel veel vragen bij mij op. Persoonlijk vind ik het allemaal nog erg onduidelijk. Ik snap dan ook niet dat de Kloscommissie dit onderwerp als rode draad heeft gekozen. Mijn conclusie is dat ik op basis van deze onbezonnen, onderdachte actie van de Kloscommissie dit jaar geen wetenschappelijk verantwoorde bijdrage aan deze klos kan leveren. Vraag me volgend jaar maar weer eens voor een wetenschappelijke benadering van een nieuwe rode draad. Misschien dat ik dan wel wat zinnigs kan vermelden. Het beste vuurleesgedeelte is een beetje negatief gegaan hoe het had kunnen gaan. Dat leed aan het feit dat Geert van der Sterren niet gaans lekker is. En daarom heeft Ellen besloten, of aangeboden, of geregeld, of... In ieder geval, Ellen gaat het voorlezen. Het Boetelands gedestilleerd. En het staat op bladzijde 37. Dus jammer dat de act van Geer met vuur en gelichten en maar hand maar de goed het volgend jaar. Boetelands gedestilleerd. Ik weet het niet, het pimpen. Ik heb er geen goed gevoel over. Volgens mij is het geen eens een Horster woord. En dan is het dan gauw Boetelands. Een kwestie van destilleren. Het Engelse pimp wil ik in dit verband met de mensen die de klos alleen maar kopen vanwege de tekst liever niet vertalen. Daarbij, de tekenaars van de klos zien wel heel goed, maar hoe je en een pooier moet tekenen, ik zou het zo gauw niet weten. Ik zou nog Duits kunnen zien, maar dat giet meer de kant op van pimpelij, flauw doen, aanstellerij. Terwijl bij het Horster pimpelij je niet zeker weet of lei in een Engelse pimper is of gewoon flauw duwt. Vroeger kenden we het woord pimpen nog niet en als je toen gezegd had dat lei, die er vroeger wel woord, onnoemelijk aan het pimpen woord, dan doch iedereen dat je oversprookt en dat je bedoelde dat lei onnoemelijk aan het pimpelen woord. Dat zou je best kunnen, want wij worden zelf op een zondagmiddag ook al mij duk zat. Nee, duk zat, duchtig aan het pimpelen. Mij zo duchtig, dat wij ons s'avonds wel eens versproken en zagen dat wij al de ganse zondag hebben gepimpt. Daarom nog eens, ik weet het niet, dat pimpen. Volgens mij is het ook duk zo dat je dat iets mooier probeert te maken dan het in werkelijkheid is. Kijk, bij een mees die dan een pimpelmees wordt, vind ik dat minder erg. Ook paars en pimpelpaars zou wat mij betreft nog kunnen. Maar bij Nel en Pimpernel zit geen woord Boetelands. Een kwestie van destilleren. Boetelands gedestilleerd. Wij komen toe aan Den Hannes. We hebben de zaak kunnen rekken en we zien zoiets dat we eraan kunnen beginnen. Maar voordat we toezien aan Den Hannes van 2007, komen we toch even terug naar Den Hannes van het vorig jaar. Weet je nog? Jan Joosten heeft toen Den Hannes in ontvangst genomen namens het HHC, het Horster Horeca Collectief, omdat bij het optreden van Erik Meesy in de meertal meer personen op het podium stonden als in de zaal. Bij wie van spreken dan? En de vragen we ons al af, is er nog sprake geweest van het Mien-Hofman-effect? Het Mien-Hofman-effect wil zeggen dat je Den Hannes krijgt voor iets en krijgt daardoor bereikt wat je niet had bereikt als je Den Hannes er never had gekregen. En het antwoord op die vraag, dat weet ik bij het Horeca Collectief eigenlijk niet zo krijg.
Een vergelijkbaar feestje is dan nimmer geweest. Ik bedoel, als je een tweede keer zoiets gaat organiseren en het mislukt weer, dan zullen we toch de hoofd van de kop trekken. En dan gaan we nou naar de Hannes van 2007. Hoe zat het er alweer met een Hannes? Immers verdient een Hannes, als hij boete zijn schuld duchtig gekloot is. Zoals bijvoorbeeld toen Jenneskes, die vorig jaar net voor carnaval ziek wordt. En daardoor de ganse vastelovend, zoals hij het zelf noemt, heeft moeten missen. Alles wat er in Horst gebeurde, heeft hij gemist. Op zondag de sleuteloverdracht, de optocht, de meerthal en het uitrusten bij het centrum. Op maandag de Alt-Prinsenvergadering, de rondgang van de klos en het uitrusten bij het centrum. En op dinsdag het kistje, de borenbrulf en het uitrusten bij het centrum. Eigenlijk is het een wonder dat Horst vorig jaar nog in de carnaval gehad heeft. Maar toen kreeg het Hannes niet, omdat wij denken dat toen met vastenavond opvalt als je er is, maar dat je nog veel meer opvalt als je er niet is. Jan Juurste had een Hannes kunnen krijgen. Toen worden hem. Toen is misschien niet de klant die het langst bij Jan zit, maar zeker wel een van de klanten die het dukst terugkomen. En dat heeft Jan vorig jaar allemaal gemist. Maar Jan kreeg een Hannes niet, omdat hij het vorig jaar al gehad heeft, en omdat toen het beter is, en hij de schei dit jaar ongetwijfeld in zal halen. De dorpsraad van Horst Centrum wil in een één ingang. Het moet schonder weren om Horst binnen te komen. Maar dat vind ik wel gek. Stel u voor dat je een ingang op de Vondelseweg, als je van de Melders komt, wilt verfraaien. Dan zul je toch het viaduct moeten pimpen. En dan zul je het viaduct er aan de Melderse kant beter hoed als aan de Horsterkant. Wij kijken tegen dat lelijk betonnen ding aan. Horst wordt voor de boete wel prachtig. Pak het dan een beetje royaler aan. Maak de taalgrens tussen Horst en Kastelen zichtbaar. Zet er een beeld neer van een douanekel met een meis in het ijs. Dat ziet mooi uit, vind ik. Maar de dorpsraad kreeg een Hannes niet, omdat ze dat beeld misschien net op de grens zetten tussen Zeren en Horst, en dan kunt een Hannes onder de trein. We hebben nog gedacht aan Wim de Pundert, onze Horstenaar die in de quote 500 staat. Is er trouwens geen Horster woord voor quote 500. Behalve dat je voor de ganse wereld in Noord-Limburg de kiek werd gezet door die quote 500, geloof de journalist die dat artikel in Tante Bet geschreven heeft, ook duidelijk aan, via een Freudiaanse verschrijving, hoe hij dacht dat Wim de Pundert aan het geld was gekomen. Want hij schreef dat Wim de Plundert er is toch. Maar Wim, die kreeg een Hannes niet, omdat hij, als Jort Kelder daarachter komt, volgend jaar in de quote top 10 staat. En dan is hij nog veel weer van ons. Overigens een heel aardig huisje. De ambtenaren, die Erm, Vrolly en Kels, die voor het gans achter aan de Westsingel of wagens moeten parkeren om bij de gemeente te komen. Wat een werk. Dat is niks gedaan. Een halve carrière is een loopbaan. En dan kunnen wij, boetestonders, wel zeggen, ja, dan pakt het toch de fiets. Maar ja, dat giet weer zo gauw. Maar de ambtenaren kriegen een Hannes niet, omdat de libreienhas klaar is, en dan kunnen ze weer rustig hun wagens en deur opzetten. Dieter Koblenz. Hebben we nog aan gedacht. Hij is in oktober op de Oktoberfesten geweest in de Meerthal. Wordt hem voor een vaat beer de proep van de kop getrokken. Maar een paar maanden later stiet hij weer in dezelfde Meerthal. Bij de Prinsenproclamatie.
Dat heb ik nooit gedaan. Geen hoor om in de kop, dat toont ook. En daarbij snap ik dat van huis uit gezien ook niet. Volgens mij is 2 keer Dieter Koblenz hetzelfde als 1 keer de 2 bedjes. Maar Dieter krijgt een Hannes niet, omdat er aan Dieter zelf al kunst zat zit. Het personeel van de Wijsterbeekschool kan een Hannes krijgen, want dadelijk wordt die school openbaar. En dat is niet zo erg voor die meesters, maar die juffen waren allemaal publieke mevrouwen. Met publieke lichamen. Maar gelukkig zal door de kwaliteit van het onderwijs niet van afhangen. Maar de Wijsterbeekschool krijgt een Hannes ook niet, omdat ze straks, als het in afhang vruchtbaar blijkt te zien, nog genoeg Hannessen, Jannessen en Jannekes kregen. De artiesten van de Prinsenproclamatie hebben een leuke avond gehad, denk ik. Maar het zal nooit meer weer zoals het hoort. Komt Twan Verstegen door s'nachts voor Diana. En hoe wordt het? Nou, zei Twan, geweldig, stond ovatie gehad. Dikke neus, de helft kan niet anders. En de andere helft van de zaal, hij voer klapstokjes. En die moest het nou zelf doen. Maar die artiesten kregen de Jannes niet, omdat ze een leuke avond gehad hebben. En wij ook. Raymond Knops was ook op de Prinsenproclamatie. En dan zei zo'n Dieter Koblenz tegen Raymond, kannst du mich bitte mal assisteren, jongeman? En daar stond Raymond vlaggen uit te delen. Beierse vlaggen. Aan zich natuurlijk een compliment, vooral dat jonge man erachter. Maar ook het feit dat zo'n Dieter met die zuid, de minste kan dat. Maar zo'n Koblenz weet natuurlijk niet dat hij tegen een kamermitglied heeft. Met eigen hoor. Maar Raymond krijgt een Hannes niet, omdat hij hem al heet. En omdat hij sinds zaterdag voorzitter is van de Limburgse Bond van Muziekgezelschappen. De mensen in de Groenewoudstraat hadden een Hannes kunnen krijgen. Jaren geprotesteerd tegen de livreien. Ze willen namelijk niet in de schaduw van de piep wonen. En het noodlot helpt door een eindje. De grote kraanveldum. Hij is er haast 2 kranen op de badkamer. Maar helaas, het gaat goed. Of het gaat goed fout. Alle huis blijven gespaard. Maar voor hetzelfde geld wordt de kraan op een derde huis gevallen. Huis naar de Filistijnen, mensen dakloos, kregen van de verzekering flink wat geld, bouwen op een afhang, een villa naar keuze en zijn de biep voort van wie af. Maar de Groenewoudstraat krijgt een Hannes niet, omdat ze geluk hebben gehad dat ze geen geluk hebben gehad. Milderen wil dadelijk geen BH's. En Tinderen trouwens ook. Maar willen wij dat wel? Wij zijn nou net een beetje gewend aan de nieuwe situatie dat we aan de Maas liggen. We hebben net Brokense Voors, Brokense, Lotten en Grubbevoors en Ermt. En nou moeten we nog weer. Zo'n lang erm heb ik gar niet. En dan weer we dadelijk ook nog een bedevaartsoord. Hordes pelgrims op de straat. Overal harmonieën en fanfares. Bruutjes. Nee, bruutjes. Weg afgesloten en het vendelen op processie kunt. Toen te voet doet me strich. Grapjes met kersen hebben de weg. Kerken vol om 11:30, kroegen vol om 11:30. Wat moeten we zelf nog? Maar als beschermvrouwen zag dat zij het wel zou zitten, en dat dan de doorgaande weg naar Wansen voor het helemaal weer roos zou huren. En dat vindt ze wel een plezierig idee. En een durm kreeg Milderen den Hannes niet. Peter Hendricks, onze Lotto Weekend miljonair, stopt bij verre 60.000 euro, maar hij die vraag van 128.000 ook nog wel geweten. En dan zit het maar nog 2 vragen verwijderd van het miljoen, zoals Ten Brink dat altijd zegt. Robert Ten Brink, nee Hannie of Walter hoor. Dat kun je beter.
zoals Ellen en ik. Mij doen met Lingo. 194 euro. Exclusief reiskosten. En een goed gevulde Lingo-tas. Wie wisten wat we wisten. En we wisten ook wat we niet wisten. Dus we wisten eigenlijk alles. En als je daar niet bent, is dat tragisch. Peter wist ook wat hij was, maar hij wist niet wat hij nog meer was. En als hij geweten dat hij wist wat hij nog had kunnen weten, dan had hij die vraag van 128.000 euro ook nog wel gepakt. Ja, Peter giet in Hannes niet, omdat we denken dat hij voor die 64.000 euro zelf wel een Hannes kan laten maken. Dit werd hij zelf niet. Lambert Joosten is in december in Oostenrijk geweest. Op een soort van tombola-veiling of veiling-tombola kocht hij zich door voor maar 20 euro een fantastisch schilderij. Zo groot. En dan een kind met 2 tronen. Hij wordt op eerst van onder de indruk. En hij noemde het kind Ursula. Want zo had de bazin van het café waar we zouden ook. Een bazin die trouwens veel weggaat van Ankie van Grunsven. Trots stapt Lam s'avonds in een taxi met Ursula onder de arm. En in het hotel kreeg het schilderij een prominente plaats. En dagsternachts morgens wordt het in de vuilnistak gestopt, goed toegeplekt, zodat het makkelijker mee te nemen wordt. En met het schilderij onder de arm liep Lam 4 naar de bushalte. En in de bus had hij dingen besloten. Door nou wandelen naar het station, het ding mij in een trein, in München goed snappen en met Ursula weer een stuk wandelen naar de volgende trein. Voor Ursula boven in het bagagerek komt te liggen. Toen wij in Düsseldorf op het station waren en een trein net wegreden, zei Lam door Geert Ursula. Een schondschilderij kwijt. Maar ik dacht, ik zal hem helpen. Dus ik schreef netjes in een brief naar de Deutsche Bahn met de vraag of iemand het schilderij voor me had. En jawel, het lag op het voetbureau in Wuppertal. Door wordt het tegen betaling van 15,30 euro op te halen. Een andere mogelijkheid was om het op te laten sturen, maar dat kostte 50 euro. Lam koos voor de tweede optie. Want hij vindt dat in kunst investeren al de goede manier is om geld te beleggen. En dat schilderij, zei hij, dat is in 2 weken 250% meer waard geworden. Maar Lam kreeg een Hannes niet, omdat ik weet waar je dan zou komen te staan. En dus die wel zat. Trouwens, zoals je vanmorgen in de krant hebt kunnen lezen, in Venray zullen voor zoiets wel een Hannes, of zoals ze toonnemen, het hultere bulken kunnen krijgen. En dan zit het toch lang dat je de kort hebben wordt. We hebben nog gedacht aan het Pact van Amerika. Een soort troostprijs voor zeer. Zeg maar een zoethoudertje. Een soort van, ik wil wel met de oud, maar ik wil niet meer trouwen. 26 maart, dan is het zoiets. Dan komt er een referendum en zal blijken dat de bevolking zich uitspreekt voor hun zelfstandigheid. En creëren ze door mij een mini-gemeente. Een soort Vaticaanstad in Noord-Limburg. Nou, onze zegen hebben ze. Maar het pact krijgt een Hannes niet, omdat men een Hannes niet pakt, die wordt gegeven. Arsen en Velden, want die willen BH's. Kunnen we dat voorstellen? Aan de andere kant van de Maas en dat BH's willen huren. De Melderse leert aan de andere kant van de berg en dat ging al niet goed. Maar Arsen en Velden kregen een Hannes niet, omdat hij dan uiteindelijk toch in Venlo terecht kunt. De boerenbrulf in Venray
hij een Hannes kunnen krijgen. Maar ja, dat wordt het ganse gezelschap hem samen delen. En er wordt als een veel gedeeld in Venray. Het begrip prinselijk trio heeft in Venray voor een meesmaak. Hoewel het prinselijk trio van dit jaar er natuurlijk niks aan kan doen. Die is dan moeten stil. En dan even verder rijden, kun je straks deze plaats een piep maken, zodat het net lijkt of ik iets gezegd heb, maar niet door de beugel kan. Volgens mij heeft dat meer effect als dat ik het zou zeggen. Mensen die het per se willen weten, kunnen na afloop even ermee terecht. Maar de boerenbrulf in Venray kreeg natuurlijk een Hannes net, want we willen hem zelf houden. De jeugdcarnaval in Horst had een Hannes kunnen krijgen. Niet omdat ze helemaal van eet zien, wat geweldig is, en dat ze een nieuwe voorstel hebben, dan krijg je geen Hannes voor. Nee, dit jaar hebben we een plakkenhouwer als jeugdprins. Want prins Gijs de Eerste woont toch echt in Grubbevoors. Zijn postcode is 5971. Om nou gelijk te praten over een allochtoon als prins geeft misschien wat wiet, maar bijzonder is het in elk geval wel. Maar de jeugdcarnaval krijgt een Hannes net, omdat wij denken dat je pas een plaggenhouwer ziet als je op het Dendron College vrij krijgt voor gekke mondig. En ik heb het voor mij gecheckt, Gijs en ik mee. Het pand van Albert Heijn, dat ziet nou toch wel erg lang leeg. Wil er nou niet eens in beginnen, want dadelijk wordt het pand gekraakt door de schutterij van Grubbevoors onder het motto: kraken de schutterijen leven het langst. Maar er moet er wat gebeuren. Sinds de duif weg is uit Horst, hebben wij in het centrum geen fietswinkel meer. En daarom zou je het schoon zien als er een grote fietswinkel is gekomen. Dat vind ik ook nog gezellig goed zien. En als daar straks misschien ooit een keer Van Eester weggeeft, dan hebben we toch nog een zadencentrum in de deur. Maar het pand krijgt een Hannes niet, omdat er niemand in zit. En als er niemand in zit, kan ook niemand hem krijgen. Nou we toch over gebouwen hebben, de Twin Towers, die hebben jarenlang leeg gestaan, kijken tot, zien ze blij dat ze mogen, werden ze verdorie opgepikt tot voorlopig ambtenarencentrum. Die Twin Towers, die heb je toch al lang naar die eeuwige jachtvelden moeten zien. En nu zien ze opgekalefaterd en nu komt er een commissie die zegt Twin Towers moet blijven. Zelfs Beatrix schijnt gezegd te hebben dat ze het mooi vond toen ze in de wintertuin van de inmiddels gesloten uitspanning het Groenewoud van het Noenmaal gebruik maakte. Maar als de Twin Towers mogen blijven, dan hebben ze eigenlijk al zat gewonnen en hoeven ze geen Hannes meer. Door B stonden ze in elk geval aan de ene kant voor het gesloten Groenewoud. Want lege Twin Towers is zund, een leeg Groenewoud is nog veel zunder. En dan ook het gebouw met het Kampmuseum had een Hannes kunnen krijgen, want ze worden eigenlijk al op. En dat moeten ze weer doen. Dan kan ik dit nog een nijd weer zoals. Schijnbaar lukt er nog een vergunning, die ga je overlopen als je het niet aangevraagd wordt. Daardoor kan de buurt nog protesteren. Zij denken dat ze een soort van Van Gogh museum naar de deur hebben gekregen. Maar dagelijks duizenden Japanners met digitale camera's de straat onveilig maken. En dan met name natuurlijk van het bordje Amerikaanse weg. Dat gebeurt in Tokio nooit. Daarbij komt dat de buurt volgens de krant niet eens wil praten. Ze willen er niet even wonen en ze willen er al graag niet even praten. Dat kan dus gewoon betekenen dat de plannen het museum in gaan. En als plannen in een gesloten museum liggen, dan komen ze er nooit meer uit. En daarom krijgt het Kantmuseum geen Hans. Maar ja, wie krijgt een Hans nou wel dit jaar? Het stikt in Horst van de goede sporters. We hebben volleyers als Nico en Suzanne Freriks. Zwemmers en zwemsters als Mark en Mieke Veens. Lieke Verouden en Judith Vermeijl. We hebben een voetballer als Jos Verdellen en nog veel meer. En we hebben nog een voetballer die op 11 april, 2 dagen voor zijn verjaardag, in het Anfield Stadion van Liverpool moet spelen met PSV.
Dirk Marcellus voor Apengrats. En wij in Horst natuurlijk, wij ook, met een mij. Voor ons gevul speelde half Horst in het stadion. Alleen presteerde de Italiaanse scheidsrechter Rossetti het om Dirk in de tweede helft met een rode kaart van het veld te zenden. En dat staat natuurlijk nergens op. Dat meenden de Italianen zich wel niet. Hoewel het met de naam natuurlijk van tevoren vaststond dat het fout zou gaan. Want Rossetti, het woord betekent volgens mij zoiets als roodechtigs. Onder een stonde ovatie van het Liverpoolse publiek met name, moest Dirk van het veld. You never walk alone. Het ganse stadion leeft met hem mee. En dan ziet hij toch duchtig gekloot. Boete op eigen schuld. Maar er is nog een reden waarom we Dirk hebben uitverkoren. Hij is de enige Horstenaar tot nu toe die het gebasteerd heeft om een goal te maken in de Champions League. Dat was op 7 november in de wedstrijd tegen Fenerbahce. Dirk maakte een goal en PSV verloor met 2-0. Dat kan dus maar één ding betekenen, het wordt een eigen goal. En daarom vinden wij dat Dirk Marcellus de Hannes van 2007 moet krijgen. En als het goed is, staat hij daarachter in de zaal en kunt het zoenen vullen onder de buurtklas van Liverpool. Komt-ie. De buurtmas van Liverpool. van Liverpool weer andersom. Dan werd er gelijk allemaal waarom we de zaak een beetje moesten rekken vanavond. Ik zag normaal is het 10 of 11 stuk maar Dirk heeft gewoon met de voetballer vanavond in Eindhoven tegen Sparta. Gewonnen met 2-0. 3-1 nu ook. Per saldo is dat hetzelfde. Ik wil keer Prins Ad en de adjudant verzoeken en de dames om de boven te komen om de handen schoon te reiken aan Dirk. Hij is weer gemaakt door Al Jacobs, dus een prachtige veegebouwen. De vuursfeer, de moeikaart, de bal, de kleuren, de ballen, de Elzak en een heel mooi de opzoek en de opzoek op binnen.
Nou, ik wou even zeggen, ik ben hartstikke verrast. Ik wist van helemaal niks totdat ik inderdaad kwam. En nou, het is geweldig. Hij lijkt ook nog, dus hij is mooi gemaakt, dankjewel. Komen we langzaam toe aan het laatste onderdeel van de avond. En dat is een paar jaar zo. Gerritje heeft weer iets moeten schrijven voor school. En dat heeft hij even gestuurd. Ja. Zo. Het heeft in Drenthe een jaar geduurd. Maar daar ben ik weer. Gerritje, je weet wel, het neefje van Frenske en van Gratje. De juf zei dat ik dit eigenlijk uit mijn hoofd moest doen. Maar ik zei dat ik niet zo'n dikke kop had als haar. Als ik, zei de juf toen. Ja, zei ik, dat zeg ik toch, als jou. Vanmorgen kwam onze poes thuis met een kater. Pap heeft ook wel eens een kater. En die is niet voor de poes. Die houdt hij zelf. Vorige week heeft pap een brief geschreven naar de gemeente. Hij vindt dat de burgemeester de $100 maar eens aan moet pakken. Mijn zus wil verpleegster worden. Maar dat zal wel niet lukken. Want ze is niet zo goed in breuken. En ze komt ook bot over. Toen mijn moeder haar enkel had gebroken, vroeg zij aan mijn zus om het verband eraf te doen. Maar die vond het erg ingewikkeld. Ze heeft er echt geen verstand van. Pas had mijn kleinere zusje haar knie kapot gevallen. Maar mijn zus deed net of haar neus bloedde. Mijn oudste zus heeft zwangerschapsverlof opgenomen. Want ze wil graag zwanger worden. Maar de dokter zegt dat ze geen kinderen kan krijgen. En een tweeling al helemaal niet. Nou, zei mijn zus toen, zie je wel, een ongeluk komt zelden alleen. Mijn oudste broer zit op toneel. Dat is best gevaarlijk, want pas viel hij uit zijn rol. Toen moest hij worden opgenomen. Binnenkort wordt hij uitgezonden. Toen pap diarree had, is hij daarmee naar de dokter geweest. Nou, zei de dokter, dat ziet er niet erg hoopgevend uit. Mijn broertje had last van zijn blinde darm. Maar hij durfde zich niet te laten opereren. En al helemaal niet meer toen mam zei dat er een blinde darmspecialist zou komen. Pas had pap pijn aan zijn kont. Nou, zei mam, daar kan ik niet mee zitten. Nee, zei pap, ik ook niet. Mijn zusje had last van een lui oog. Ze kon de goede tijden niet meer bijhouden. En pas was mam ook niet lekker. En het eten ook niet. Toen moest pap koken. De aardappelen waren niet te pruimen. Maar daar mochten we niks van zeggen. Pap wil niet dat we over zijn eten cijferen. Toen onze vaatwasser kapot ging, moest ik de keuken in, terwijl ik er net van af was. Van de zomer zijn wij op vakantie geweest naar Oostenrijk. Eerst wilde pap wel met de fiets gaan, maar toen hij hoorde dat het toerisme in Oostenrijk weer bergop ging, komen we toch maar met de trein. We kwamen ook door een heel lange tunnel. Die lijkt maar zo lang, zei pap,
Maar dat komt omdat wij achteraan in de trein zitten. In Oostenrijk heb ik ook nog de krant gehaald. Dat moest ik elke dag van pap. Pap zegt, in Oostenrijk moet je op de hoogte blijven. Pap heeft ook nog in de krant gestaan. Hij wilde man met een sneeuwbal gooien, maar man bukte en toen kreeg een dikke pruis de sneeuwbal in zijn gezicht. Na 2 weken mochten de hechtingen eruit. Bij pap dan. Ik denk dat we dit jaar nog een keer op vakantie gaan. Want toen mam thuis kwam met een bontjas, zei pap, als dat zo doorgaat, zijn we voor het eind van het jaar naar de Filistijnen. Mam zegt altijd dat pap een echte tuinman is. De hele zomer ligt hij in de tuin. Ik zie het gras graag groeien, zegt hij dan. Ja, zegt mam, je hebt wel groene vingers, maar dat is van het neuspeuteren. Vorig jaar had mam vergeetmenietjes gezaaid. Pap heeft ze omgeschoffeld en er berenklauwen voor in de plaats gezet. Die zijn giftig. Mam ook. Mijn tante uit Venlo is niet erg slim. Die zegt altijd het geit in plaats van de geit. Nou gaan mijn tante en mijn oom met elkaar scheiden. Dat komt omdat mijn tante een andere man heeft ontmoet. En nu is ze weg van hem. Van mijn oom dan. Met voetbal gaat het wel goed. Het liefst sta ik rechts buiten. Behalve als het regent. Pas viel er een goal in de 3e minuut. Toen moest de wedstrijd gestaakt worden, totdat de goal weer rechtop stond. Als onze keeper zijn bril niet op heeft, ziet hij geen bal. Daarom wordt hij vaak gepasseerd door onze trainer. Ik voetbal het liefste thuis, maar dan kunnen we de tegenstander niet meer laten, zegt mam. Pap is gestopt met werken. Hij kon niet meer tegen de belasting. Nou zoekt hij een nieuwe hobby. Eerst heeft hij een tijdje duiven gemolken, maar daar kreeg hij het van in de rug. Maar nu wil hij schrijver worden. Dat kan hij mooi thuis doen, zegt hij. Stof zat. Dan wordt mam weer giftig. En zegt ze, jij hebt het werken niet uitgevonden. Ja, zegt pap dan, dat klopt. Maar als het wel zo was, had ik het tegen niemand verteld. Toch zijn pap en mam verliefd geweest. Vroeger. Toen pap en mam het aan hadden, gingen ze uit. Op school gaat het best wel goed. Mijn juf is wel een eigenwijze. Op de ouderavond zei ze dat ze problemen had met mijn overgang. Ik zei, juffrouw, dat hoeft niet. U hebt genoeg aan uw eigen. Bij biologie vertelde de juf dat de mens van de aap afstamt. Ze vroeg of wij dat geloofden. Nou, zei ik, als ik u zie, dan geloof ik alles. Onze juf zei dat we moesten genieten. Want, zei ze, de middelbare schooltijd was de mooiste tijd van mijn leven. En dat klopt. Onze juffrouw heeft haar mooiste tijd gehad. Ze vroeg ook of ik een voorbeeld kon geven van een andersdenkende. Jawel, zei ik, ikzelf.
Nee, Gerritje, zei de juf, dat is niet goed. Nou, zei ik, daar denk ik toch heel anders over. Onze juf is zelf een andersdenkende. Pas dacht ze dat haar rokje wel lang genoeg was. En ze zei dat in het woord koekoeksklok maar liefst 5 K's zitten. Toen vroeg ze, wie kent er nog een woord met veel K's? Ik stak mijn vinger op en zei Emmentaler. Onze meester van geschiedenis vroeg pas wat de bijnaam was van Willem van Oranje. Ik wist het wel, maar ik zei niks. Onze meester is een groot bewonderaar van Hitler. Hitler was zijn tijd ver vooruit, zegt hij altijd, want hij verenigde naties. Zo zie je maar weer. Er is altijd wel wat. En dat is niks. Misschien dat ik volgend jaar wel weer iets weet. Met de groeten van Gerritje. Oké, dames en heren. Het is dat het wel wintertijd is, maar als het zomertijd wordt, dan was het bijna 11 uur. En dan zaten we gewoon op schema. We zien aan het eind van deze klosoverdracht, de gepimptenavond zit er knats op. Misschien hadden we wat ideeën op kunnen doen om onszelf op te pimpen volgende week. Want wat voor kleur maakt niks uit. Ik bedoel, je ziet allemaal nimmer groen op dat gebied. Maar zorg er wel voor dat je niet blauw werd. Tenminste, niet donkerblauw. Maak er een schotfeest van, zo schoon, dat als je op woensdagmorgen nog voor pimpers ligt, je toch bij jezelf denkt, nog maar 384, en dat is 34 keer 11, nog 84 dagen, dan mogen we weer. Ik wil hem allemaal bedanken voor het komen, voor de aandacht die je hebt gehad, die je hebt weten op te brengen, en voor straks wel toes. Vast en oude staan.